tanden en een echte lust voor bloed. Kun niet goed tegen de zonne of knoflook en een juice. Buk erachter als aan de keip en is een uiterlijke gier en kun je neerhalen met een staak in zijn herten. Dat was makkelijk, nu hoop ik dat je het concept een beetje snapt. We gaan quizzen, misschien wel makkelijker dan gedacht, maar het is oké. Want het ergste bij je quiz is niet weten, dus we gaan vandaag het wat experimenteel proberen. We kennen er geen gewicht en in essentie ook geen massa. We kunnen je niet als aan even goed bezien, maar is de rassa. We zien je meestal maar alleen vanuit één directie en is zichtbaar in je badkamerspegel. We kennen dat we allemaal kunnen berekenen. We kunnen mensen in 1, 2, 3 doen en rap leven. We kunnen elk moment toneren aan het wien. Op elke dag, we laat je zien hoe je van binnen gelukkig zit. We kisten ervoor als al verdwenen, niet meer al bezig. We kunnen niet meer zien, maar is de gelukkig dit als aan bezig. En dan nog eens aan een imposante impact op hetgeen. We klichteren bij het moment achter ons. We transformeer die zonder twijfel, we verberg je. We maakt wien dat je zit alleen erger, maar heeft je wel het gevoel beter te zijn. We duwen je naar achter en we draag je niet alleen maar om covid. We kisten er niet zo echt of dat je het wel peest. We bestaat er in essentie, dus de maar omdat je peest. We is niet reëel, maar toch iets waarover dat je beschikt. We maken soms jezelf wist wie dat je zit. We kisten er overal, maar kent geen eigen plekken. We voel je van je kleine teenrijden tot in je nekken. We kunnen dus opheffen of doen, tot in de dieptes. We zie je die van binnen, sinds het begin, pure liefde. Ja, die laatste moest ik gelijk zelf even. Zo had het met de liefde. Als je het niet even voor jezelf, dan gaan de rossen aan leegtes blijven. Vraagstellen. Quizvragen zonder antwoord. Dus vult zelf de leegte in dat het leven is kwist. Met liefde.